Goedemiddag Leona. Ik is Dr. Dan Musia. Ik boer in Beinsvlei, net langs Bloemfontein. Dus zo omtrent zo 48 kilometers van Bloemfontein af. Deelswelse kant toe. So dat is de westelijke kant van Bloemfontein. Ik boer met beesten. Ik doe saaierije ook. Ons doen mielies, ons doen sonneblom, ons doen maar grondbonen ook. Dan heeft ons ook zo pekenaten wat ons ook nog steeds daar heeft. Ik moet maar zeggen, dat is eigenlijk baie lekker vandaag. Ik heb zo rondgelopen. Ik heb baie goedjes ook hier zo gezien. Ik is ook een baie trotse intekening van die Landbouweekblad. Ik lees dat altijd, want daar is baie plannen wat een mens kan altijd daar lezen. En ik is baie trots om eindelijk hier te wees en eindelijk jou te ontmoeten. Baie dankie Dr. Musia. Enige boodskap vir medeboere? Hoe sê je? Enige boodskap vir medeboere wat jy wil gee? Nee, ik zeg maar altijd, je weet, dit was niet zo'n goede seizoen nie. Ons het te veel reën gehad. Maar ons hoop maar altijd een goede seizoen zal weer komen. En ons moet net ons duim vasthouden om vorentoe te gaan. Baie dankie.